ben Jacob Naudat, cheesemaker op activiteitenboerderij De Wattenster en ik ga de praat van Fries cheese maken. En Jood is die dat het Jochem die de prijs won had, dat hij hem ophelling komt. Hey, dit is hem aan. Goeie. Hoi. Jochem. Jacob, kom verder. Als je er maken, de praat van Fries cheese, dat Hartstikke mooi. zit maar even voor de graaien. Ja, dankjewel. Nou ja, welkom maar die prijs. Dieren dank. Dit is hem, de praat van Fries cheese. Hartstikke mooi. Die heb ik eerst dan net raap op. Dat ik mij wel meestal een opziekje niet meer helpen wil om dat ding op te eten. Dan wordt het kaaien misschien nog eens een stikje. Dieren dank. Ja, die jam. Ja, hij skiet erop. Hij skiet erop. Kijk erop.